Om 9 uur van de morgen wordt de Nederlandse vlag gehist van het Stadhuis in Haas. Precies om 9 uur, zoals we dat gewend zijn. Aan boord van schepen en wal-inrichtingen gebeurt dat dagelijks, al 525 jaar. De Nederlandse vlag die staat symbool voor onze dienstbaarheid aan de Nederlandse samenleving. Op datzelfde tijdstip wordt ook de vlaggen in andere steden omheen gelutsen, die het belangrijk westhaf van de Nederlandse zeemacht. Haas is er een van. En wie is verantwoordelijk voor de schepen die de handelsrouten van Nederland beschermen. Haas heeft deze functie om 2 eeuwen hoorn. Er zijn de belangrijke admiraals die uit Harlingen komen. Alke Stellingwerf, Tjerk Hidders, belangrijke namen nog steeds. En die geschiedenis die delen we en die blijft levend. En mij is het afgelopen jaar wel gebleken dat de verbondenheid van de marine met Harlingen voor mij onverwacht groot was. Je ziet het hier ook regelmatig, bijvoorbeeld bij visserijdagen, ook bij andere feestelijke gelegenheden, dat de marine hier prominent aanwezig is, ook met grote schepen. Die band voelen wij nog steeds en we vinden het belangrijk om stil te staan bij de geschiedenis. Vandaar dat wij Harlingen aandoen. Friesland in het algemeen speelt nu een hele actuele rol, omdat ons nieuwste patrouillevaartuig, de Friesland, op 22 januari officieel in dienst wordt gesteld. Het hele jaar worden er tal van activiteiten georganiseerd in het rand van het jubileumjaar. Op de visserijdagen zal natuurlijk de marine nu nog nadrukkelijker dan normaal aanwezig zijn. De marinierskapel zal hier optreden. Een tentoonstelling in het Hannemahuis. Een wandelroute die geënt is op de historie van Harlingen als admiraliteitsstad. Dus een groot aantal activiteiten dit jaar. In Dokkum zou ook een speciale delegatie van de marine komen. Maar dat had de gemeente Aars zijn vanwege het ongeluk in Raad met Ottenij.